Dames en heren, like deze video als jij ooit een school hebt gezien en dacht, nee, vandaag heb ik eigenlijk geen zin. Mijn naam is Dutschuber, wij spelen Robloxian High School. Ik ga mezelf even aankleden. Oh my gosh. Is dit hoe ik eruit zie? Bro, you can't be serious right now. Kan ik het wegdoen alsjeblieft? Is er een manier? Oké, ik kan het wegdoen. Oké, dat is echt heel erg fijn. Wij gaan onszelf tot de meest... We hebben twee keuzes. Gaan wij een video maken vandaag waarin wij de meest goede, goed luisterende en vriendelijke leerling gaan zijn? Of gaan we die andere kant op? Weet je wat? Ik ga vandaag proberen de meest niet brave leerling te zijn. En luister, op school moet je natuurlijk altijd juist de wel brave leerling zijn. De volgende video, bij genoeg likes, ga ik dan misschien wel proberen juist de brave leerling te zijn. Ik ga gewoon een beetje een stereotype neerzetten. We gaan er gewoon een echte opstandige puber van maken. Die nergens zin in heeft, die alleen maar naar zichzelf wil luisteren. Alright. Ja, dit is wel gaaf. Dit is wel leuk hoor. Ja, dit wordt mijn haar. Dit moet mijn haar wel worden, denk ik zo, of niet? Zien we nog iets beters erbij zitten? Ik denk dat ik wel echt... Oh my gosh. Wacht even hoor. Jongens! Oké dan! Ja, kijk, je moet een boek natuurlijk nooit beoordelen op zijn kaft, right? Dus ik wil niet zeggen dat omdat hij vuurhaar heeft, dat hij... gemeen is, maar het ziet er wel... Het ziet er... Jongens... Oh my gosh. We got it. Ladies and gentlemen. We got him. Hey, dit is hem sowieso. Dit is hem sowieso. Ja hoor. Lekker man. Ben je in de pauze? Hoppakee. Nee, nice, nice, nice. Het gezicht. Het gezicht, het gezicht, het gezicht. Wat voor gezicht gaan wij aannemen? Het moet... Oh my gosh. Oh my gosh. Jongens en meisjes, ik denk dat dit wel het meest toepasselijk is van allemaal, of niet soms. Deze, oh deze. En weet je waarom deze? Juist omdat hij er zo vriendelijk uitziet, is het extra leuk om deze te nemen. Dit is die gozer die roept, hey, ik heb mijn huiswerk wel gemaakt. Dit is dat meisje wat zegt, wat is huiswerk? I don't know. Mijn gezicht, maar dan met andere kleuren. Deze is ook wel gaaf hoor, jongens. Deze hier zo. Oh, die werkt niet. Oh, dat is jammer. Oké, welke hebben we nog meer? Dit is dat moment waarop iemand het antwoord vraagt op vraag B en jij bent echt zo van... B? Ja, dat ben ik soms. Heel soms, heel soms, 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 soms. Wat hebben we nog meer? Dan hebben we deze. Ah, die is best wel cute. Dan hebben we deze. Ah, nou, die is niet zo heel erg speciaal. Tot nu toe heb ik al wel redelijk een idee wat ik wil. Deze ziet er ook wel een beetje pestkopperig uit, zeg maar. We kunnen ook proberen juist een aardige pestkop te zijn. Dat is heel raar. Dus zeg maar, een pestkop. Hé, jij hebt supermooie schoenen. Aardige pestkop. Nee, zo bedoel ik het niet. Ik bedoel meer van iemand die eruit ziet als een pestkop, maar het eigenlijk niet is. Dat kan ook. En wat is dit? Oh, jongens. Of deze. Ah, ja hoor. Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Dit is hem. Dit is de man. Oké. Nu hebben wij nog een accessoiretje nodig. Dus iets wat we altijd met ons meedragen. Kijk, iedereen heeft wel eens een moment dat hij op school is en dat hij iets met zich meedraagt waarvan hij denkt, ja... Dat heb ik nodig. Dit omschrijft mij. Weet je wel, zoiets hebben we nodig. Wat dacht je van een konijn als rugtas? Hamster, whatsoever. Hij doet het niet. Oh, wat jammer. Een haai. Dat was echt heel gaaf geweest. Waarom kan ik de rest niet zien? Uh-oh. Jongens? Mijn Roblox is gecrashed. De haai heeft mijn... Oh my gosh, are you serious right now? Beseffen jullie je wel dat de haai zojuist mijn Roblox heeft laten crashen? Ga me nou niet vertellen dat ik het weer opnieuw moet doen. Ik weet het wel te vinden hoor, daar niet om, maar come on. Haai! Weet je, een haai hoort te happen. Chop chop, niet hekken. Hekkerige haai, hè, wat moet je nou?
beetje zeesterren lastig vallen. Ik heb geen idee wat ik zeg. Nou, we gaan het nog een keer proberen. In de hoop dat deze keer mijn Roblox set niet ineens begeeft. Oh, we hadden zo'n leuke skin. We hadden zo'n leuke skin. Ik bedoel, like, het zag er gewoon zo perfect uit met het beeld wat ik in mijn hoofd had van een aardige pestkop. Weet je wat? We gaan er een challenge van maken. We hebben een minuut om het te doen. Ja? En de minuut gaat in 5, 4, 3, 2, 1. De minuut is ingegaan. Oké, okay, heel snel. Wat voor haar? Seconde naar beneden. Stop! Snel, Job. Ja, ik wil toch nog een goede keuze maken. Wat is dit? Oké, okay, ik heb het gevonden. Dat is creepy. Oké, okay, dat doen we. Nee. Deze. Oké, okay, goed. Ik weet niet hoeveel seconden ik nog heb. We gaan heel snel. Gezichtje. Da. Ja hoor. Ja, dit is hem. 100%. Iets voor op onze rug. Snel. Oh my gosh. Een rolsgitaartje. Natuurlijk een rolsgitaartje. Niks mis mee. Wat zijn dit? Staarten? Ja, prima. Ik heb een staart. Oké, ik heb echt geen idee hoeveel tijd ik nog over heb, jongens. Dit is echt heel erg eng. Moet ik nog iets op mijn hoofd hebben misschien? Ja hoor, natuurlijk. Een octopus knuffel in mijn haren. Waarom niet? Oké, we kunnen ook typen. Wat willen wij graag? Pink. Ik wil graag iets roze hebben. Ja, nice. Ja, kijk. Ja, clean. Hier ook hetzelfde. Een mooie roze broek. Ja, netjes. Strikkie erbij. Hopse Katie. Wat hebben we hier nog meer? Een mooie draak op onze schouder. Helemaal prima. Vlaggetje mag weg. Ik zou zeggen, doe er maar een mooie politie badge aan vast. En als allerlaatste een hondengezichtslapje. Jongens en meisjes, this is it. We did it. We hebben het binnen. Nou, oké, misschien wel iets meer dan een minuut gedaan. Maar dit ben ik. Nu is de vraag, ben ik een eerste klasser? Een tweede klasser? Een derde klasser? Of ben ik een leraar? Het zou eigenlijk ook wel grappig zijn als ik een keer een leraar ben. Nee. Vandaag niet. Vandaag ben ik een eerste klasser. Kijk mij gaan, jongens en meisjes. Oh my gosh. Het is wel jammer dat mijn eerste skin het niet kon worden. Maar dit is ook wel lach hoor. Come on, dit is ook best wel leuk. Ja, wat kunnen we eigenlijk allemaal doen? Want ik heb dit echt al heel erg lang niet meer gespeeld. Een pet shop. Oké, het begint al leuk. Ik bedoel, ik ben een leuke, spontane, roze jongeman. Jongens en meisjes, ik zie een haai. Ik zie een... Als Soraya dit zou zien, zou ze mijn beeldscherm vastpakken, optillen. Dat heb ik nog nooit eerder gedaan in een video. En meenemen. In de hoop dat de pony erin meegaat. Oh my gosh, deze is cool. Ik kan ze kopen. Dat meen je niet. Dat is een draak? Nee, dat is toch geen draak, joh. Ik kan hem kopen bijna. Ik heb er nog een beetje geld voor nodig. Oké, weet je wat, jongens? We gaan er gewoon voor. We gaan het gewoon doen. We gaan het... Het regent muntjes! Let's get it, man! Kijk, let op... Oh, wacht! Uh-oh. Ik heb ongeluk de verkeerde gekocht. Oeps, ik heb nu een sneeuwpop achter mij aanlopen continu. Nou, dat is eigenlijk wel leuk. De niet smeltbare sneeuwpop. Wat zou dat eigenlijk erg zijn? Stel voor dat er op een dag sneeuw uit de lucht valt die niet meer smelt. Zeg maar, ook gewoon tijdens de zon, hij smelt niet meer. Dat zou echt heel erg zijn. Oké, dan gaan we nu even de supermarkt in. Kunnen we ook echt zo'n karretje meenemen? Kan dat? Oh nee! Jongens! Kunstles is begonnen! Wij zijn er niet! Uh-oh! Ja, wat kunnen we hier eigenlijk doen? Kunnen we hier dingen kopen? Check out. Ja, maar... Wat? Grocery pick-up. Ik kan hier werken. Oh. Nice, denk ik. Wacht, werk ik hier nu? Oh, nee. Laat maar. Ik pak juist dingen. Lekker chocoladereepje. Lekker appeltaartje. Hey, we zijn natuurlijk een opstandige puber, hè. Als we de volgende keer een brave jongeman zijn, dan pakken we alleen maar smoothies en sapjes. Een lekkere milkshake, een lekkere cola, een lekker energiedrankje. En ik ben hartstikke tevreden. Nou, moeten we nou serieus in de rij aansluiten? Moet dat? Oh, dat moet. Oh nee, laat maar. Oh nee! Wat ben ik een... Oh, ik ben zo stom. Dit is mijn bijbaan. En ik moet hun juist geven wat ze willen hebben. In plaats daarvan geef ik ze alleen maar verkeerde dingen. Nou, ik ga weg, jongens. Ik stop met werken. Heeft iemand het zo lang volgehouden ooit? 2 minuten, wat heb ik verdiend? Nou, jongens, ik heb $2 verdiend. Ik heb $2 verdiend. Gedurende mijn tijd als cashier. Zo goed ben ik erin. Hé, dat is wel mooi hoor, jongens. Heb ik niks over aan te merken.
Wat hebben we nog meer? We kunnen onszelf verkleden. Zeg maar een andere outfit geven. Maar ja, ik heb deze outfit net aangenomen. Wat zijn dit dan? Wat is er met jou aan de hand? Ligt het aan mij? Nieuw content. Party House. Je kunt gewoon een feesthuis kopen. Oh my gosh. Dat is epic. Een party house. Moet ik proberen om in de volgende video een date te regelen op mijn school met iemand? Zodat ik die date vervolgens in het party house kan laten voorvallen? Like als jullie dat willen, bro. Dat is geniaal. Wat kunnen we nog meer doen? Oh, er zijn zoveel dingen. Oh, dit is de school. De cafetaria. Ik heb honger. Ik heb trek. Ik heb trek, dus we gaan de cafetaria in. Terwijl we eigenlijk les hebben op dit moment. Maakt helemaal niets uit. Ja, nu komen we bij de moeilijke vraag. Wat wil ik hebben? Wil ik een hamburger, wil ik een hotdog of wil ik een pizza? Natuurlijk gaan we voor... Oh, er is een zwemfeestje aan de gang. Daar gaan we naartoe. Hey, kijk dan jongens. In de swimmingpool, dat zegt een heleboel. Oh, dit is zo dope. Ik kan me helemaal niet meer herinneren dat Robloxian High School zo semi-realistisch is. Het is allemaal zo gebaseerd op het echte leven. Alleen moet je het in het echte leven niet proberen om naar school te gaan in de outfit die ik draag. Want dat pakt waarschijnlijk niet goed uit. Nee hoor, je moet gewoon lekker doen wat je zelf prettig vindt. Oh, er is ook een skatepark. Maar heb ik eigenlijk... Dat is wel iets wat ik mij af... Wat is dit? Spin the wheel. Spin it. Wat krijg ik? Hey, 50 coins. Nice. Hey, dat is best chill. Kan ik nog een keer spinnen? Nee, ik kan niet nog een keer spinnen. Dat was hem. Oké, cool. Maar heb ik niet iets wat ik met me mee kan nemen? Wat is dit? Je kunt iemand giften. My house. Heb ik een huis? Heb ik een huis? Dit is die party house. Die is echt super duur. Oh, er zijn nog veel duurdere huizen. Ik heb wel dit huis. Daar kan ik naartoe. Oh. Back home. Let's get it. Nou, jongens. Hey. De tv gaat aan. Ik ga lekker op de bank zitten. Het was een leuke schooldag. Het was een aparte video, kan ik wel zeggen. Willen jullie nou dat ik in de volgende video ga proberen? Ik ga wel eerst Soraya haar toestemming vragen, maar gelukkig is het allemaal niet echt. Willen jullie nou dat ik de volgende video ga proberen een date te regelen in Robloxian High School? Mijn eerste schooldate. Doe dan een like. Dan ga ik namelijk naar een Nederlandse server toe. Bedankt voor het kijken en ik zeg adios.